Waar me kom met de flows, yo, je weet als het de hacks zijn al jaren onder bonen en een hossa niet mijn plek vind. Voor mij is het of dat ik me aan het begin van het traject bevind. Maar iedereen rond mij lijkt het gevoel dat ze al op tennis in die rappers die pezen van achter 2 jaar resultaten boen. Al meer dan 15 jaar kijk achter de basis zo. Nog heb ik het gevoel dat nog maar juist aan het begin staan. Dat nu pas uit begrippen wat dat er al in de zin gaat. Ik boel wat vooruitgang, dus hoe het hangt zijn eindelijk de ruppel van gebroken. Voor weer op een nieuwe vloer te staan. Verloopt de stroof, nog in fases, het is soms moeilijk waar te nemen. Zijn niet in zit dat je in het min zit van een stroeve baan. Als ze onderweg, de route is wat het doel zet. Je zet jezelf voor schut uit de kern niet van je doelwit. Dat is zeker, ik was zelf voor je de mensen die dat gevoel mist. En dus weinig zinvol deed er een gebrek aan het to-do-list. Ze zijn 10 steuren voor het meesteren van een skill. Iedere 50 dus steuren van die 6 maken brillen. En al 100 dus erbovenop verindelijk het water zin. Iedereen is rap content en nergens woorden vindt ook eerlijk zin. Toen vind ik 5 rappers dope. Er zijn er nog goed bezig, maar kom niet aan het niveau dat nodig is voor te gaan schrijven en rappen als een MC. Vele rappers moeten winnen, echt de kennis van de scene. Ze kunnen rijmen, flowen, maar ze raden me niet. Ze missen tact en gevoel, ze vallen op de beat. De elementaire beginsels zijn maar zelden aanwezig, maar in eigen perspectief is hun talent volledig. Hoeveel producers zijn op dit moment de rappers en hoeveel rappers in produceren die zo'n er zelf in de letters vinden. Zoveel DJ's zijn eigenlijk wel graffers en de meisjes zijn zoveel, maar durven zelden zichzelf een zin. En soms weet je niet wat het al je roeping is, maar investeer niet verder in een vakgebied dat je voeling mist. Doe je eigen ding, want conscious is of bling bling is. Zoveel meer geluk als je nou je eigen ding vindt. Altijd je energie kost, toch geef het dat ook zeker weer. Energie gewoon is verloren, maar verandert even reden. Gaan het actiepotentiaal, het is er niks doet dat je kracht verdwijnt. Dus werkt zet die energie en actie voor je kracht te vinden. Rusten is nodig, vooral dat je rustig zit. Niet roestig, maar bewust van je rustigheid. En zorg dat je iets doet dat bij je past, want anders had er zoveel energie verloren aan een verkeerde vak. Dat klinkt raar, hè. Kan iedereen niet alles worden? Waarschijnlijk wel, maar alles op z'n dit. Dat we storten een zonnebom op allerhande vorm. Van recreatie tot dat we blowen op de eigen creativiteit. Hou je het pakket, toen kan je het vermeerderen. Want het leven is te kort voor 6 maar 1 twik te meesteren. Dan zul je veel te veel paren met, toen eindig je met niks. Of zeker niet met iets dat echt te waarde heeft. Dus vraag je of wat je tidden zet. Als je al vooruit gaan ze bij wat je in tidden zat. Als je skill nog iets van drive of discipline mist, anders kom je waarschijnlijk in een routine vast. Ik zie me wel aan het schrijven, moet al niet te serieus pakken. Maar laat je inspireren voordat je weer moet de keus pakken. Zo stellen bij de beweegreden die je voorziet. Van de motivatie voor te gaan zonder dat je het ontziet. Als het jezelf niet komt, is het eigenlijk al hopeloos. Forceren is de kracht niet hier en die ergens verloren loopt. Het is moeilijk te aanvaarden, maar nog harder te bevechten. Dus zie eerlijk, want in het leven moet je het goede soms beslechten. En dat is ruw, niet makkelijk te dragen en niet sterk staat. Het belangrijkste is dat je buiten weg aan het werk gaat. De stappen zet voor deuren dat je er grakt en de voldoening vangt die essentieel is. Dat je wilt jarenlang verharden, alles dat er zomaar komt is zelden interessant. Oh, we zelf iets verwerven, toen pas schep het de band met deze innerlijke groei. Dus elke les moet je voor jezelf leren en ophoeven. Moet het je boeien, interesse is vereist. Oh, je verdiept is aan. Hoe kun je anders ooit het van met echte liefde maken? Dus dat je prikkelt zonder vast en zeker redens voor. En als schouw het misschien bevat het iets gelijk een ezelzoor. En dat is al zo blij dat iets bevat dat voor jou van belang is. Toen moet je de drang verbindt met het fysieke materialiserende aspect van wat dat je gevoel zegt. Misschien verloopt het wel, like hoe dat je dat dan al bedoeld hebt. Er zijn echt MC's, er zijn wel dus rappers, maar de meeste zeggen me niet. Ze raden me maar amper, maar ik vind dat niet verkeerd. Want dat deuren raden de echte MC's me dus te meer. Het is een kleine kring die klinkt, lekker die klinkt lekker of dat ze gewoon niet anders kunnen. Een kleine kring die shift, like of dat blad de laatste hoop is. Die klinkt, like hoe dat moet klinken, dat als aan dope is. Die massa's geïnspireerd door al die echt MC's. Dikke shout-out naar de fam, de fans en de family. En toch zeker aan de stakken van mijn leven nooit niet stoppen. Gelooft of niet, ik zit te hip voor niet te hoppen.